september. 75 jaar geleden dat Limburg bevrijd wordt. Komt dat even goed uit. Want vanaf de 14e is er ieder weekend tot 15 december een pop-up museum. Niet helemaal toevallig, want wij vonden dat we op deze bijzondere dag met onderweg ook wat moesten doen aan dat heugelijke feit. En dus hebben we een beetje onderzoek gedaan. Zo heel af en toe is dat ook wel eens leuk bij onderweg. En als we hier naar binnen gaan, dan zien we de... Oh ja, aardig getummerd. Hallo? Ja. Goedemorgens. Bas zelf. Ja, nou ja, wij anders. Dat weet je niet. Ja, we hebben er, anders hebben we geen bij het programma. Nee? Nee. Oh, Hi. Bas, ik ben Niels. Goeiedag, Niels Klompen. Hi. Ik ben Erik. Oh, dus ik ben Niels. Ik ben Niels, ja. Ja, ik ben eigenlijk de aanstichter van het ganse... Van het hele gebeuren. Nou ja, dat we nou hier zien. Ja, Ja. ja, klopt. Maar ja. ook de aanstichter van dit alles. Ja, kunt ze wel zo zien. Ja. Ik zeg niks meer. Een stukje initiatiefnemer en ja, hij is begonnen en uit de klauwen gelopen, zeg maar. Oké, en die mannen die hier bij zien... Dat is de eigenaar van het kasteel. De koning van het kasteel, zeg maar altijd. Met de bank samen. Kasteelheer. Kasteelheer, ja. En Erik Munnix, een lang kameraad van mij. En daar hebben we erbij betrokken. En Jeroen Peters, die is boete nog door je. Ze hebben dit initiatief aangegaan, ja. Ja. Ja, allereerst mag ik zeggen dat ik het heel opmerkelijk vind dat iemand van die generatie zo gek is van... Van het hele historisch gedaan. Ja, dat klopt. Niels, waar is het mis gegaan tegen? Hoe het misgegaan is denk ik als ze de eenvoudige versie wil, bij 50 jaar bevrijding was in Roggel een hele chique tentoonstelling. En daar was die heel veel indruk gemaakt en hij is met voertuigen en hoe was het toen? 10 en 11, ik ben er nu 36, net jaar geweest. Oh, niet liggen. Nee, precies. En daar ben ik toen een beetje begonnen met vragen te stellen aan onder andere aan opa die er toen nog was. En dat begon eigenlijk met de meest eenvoudige vragen van zo die Joog Pruisen en zo die Engelsen. En ja, toen zei hij altijd, toen alles wat groen en koperkleurig wordt, dat had met de oorlog te maken. En ja, later is ze die realiseren dat het toch iets complexer was. En dat niet alleen het complexe stuk, maar ook de vraag in me opkomt, ja, wat dat voor mensen worden. En daar komt de titel van naar, opa, wat worden dat voor mensen? Dus de persoon erachter, zeg maar. En ja, helaas heb ik die vragen niet meer kunnen stellen, want ja, opa is er al lang niet meer. En, maar dat is wel, zegt hij, van die jongeren van deze generatie, of die nu 10 zijn, dus die in diezelfde show staan, en die nog opa's hebben die het metgemaakt hebben, weliswaar ook op kleine leeftijd of jonge leeftijd, dat die nu nog vragen kunnen stellen als ze nog informatie willen hebben. Ja, want dat wereld er steeds minder, hè? Dat is een uitstervend ras, helaas. Ja, dat, ja. Helaas. Ja, helaas. Ja, zo gaat het. Hè. Mensen worden geboren en mensen gewoon dood. Maar des te belangrijker is het natuurlijk om dit soort dingen te blijven doen. Hè. Ja, inderdaad. En ik denk dat het ook iets is wat we ons verplicht voelen in de zin van het... Het is gewoon iets dat moet gedeeld worden. En het moet herdacht blijven. En dat kan op verschillende manieren. Je kunt eens per jaar een minuut stil zijn. En je kunt ook 5 jaar bezig zijn om een tijdelijk museum op te zetten. Wat tenminste, eerder als ze er maar aan die denken en die lering uittrekt. En ik denk vooral wat wij een beetje laten zien is dat de persoon daarachter heel divers wordt. En op alle fronten. Natuurlijk op Engels, want het gaat over de bevrijding. Ook het stukje Amerikaans, maar ook de Pruis. Waarom hangt er boete een Nederlandse vlag en de Union Jack? Waarom gaan de Amerikaanse vlag erop? Amerikaanse sanctionaire. Oh, die hangt er neer. Oh, dat heb ik niet. Oh, verschrikkelijk. Verschrikkelijk. Die hangt wel het leger, maar dat is meer goed. Maar bijvoorbeeld, is dat zo'n beruchte armband met een swastika erop? Ja, dat is in dat geval een vlagje, maar dat is wel... Een vlagje. Maar is dat origineel? Ja, absoluut. Ja. Eigenlijk bijna alles wat we laten zien is origineel. En dat horen we ook. Dus
de spullen laat zien wie dat ze toen waren. Je kunt met van allerlei spullen een museum vullen, maar het originele materiaal heeft toen toch net iets meer dan... Maar wat is dan bijvoorbeeld het verhaal van de ik neem aan dat dat een Duitse militair is? Nou, daar op zich niet zozeer. Dat geeft meer een gezicht aan het hele speel. Maar wat we wel hebben gedaan, en dat is denk ik wel heel leuk om alvast te zeggen, iedere pop die ze is, daar hinkt een verhaal aan vast, een waargebeurd verhaal van een militair dat hier toen gezeten heeft. En dat is een verhaal wat hier in de buurt heeft plaatsgevonden. Dat zijn verhalen van gesneuvelden, van mensen die daar overleefd hebben of die het met hebben gemaakt. Wat hier in het stukje Midden-Limburg heeft plaatsgevonden. Een gaaf idee. Ja, het is, dus daarom heeft het ook zo lang geduurd om dit op te zetten. Dat al die verhalen moesten ook in kaart gebracht worden. Nou, die verhalen, we hebben... Erik is onder andere bekend samen met Hugo Levels van de Beuk. Waar blijven de bevrijders? Die zullen heel veel mensen wel kennen. En de Beuk van Ramun. En Hugo en Erik hebben allebei heel veel in archieven gezeten. Maar ook met mensen gecorrespondeerd die helaas al lang overleden zijn. Maar ook van de Duitse kant, de Engelse en de Amerikaanse kant. Maar weer, als nou mensen hier straks komen kijken, hè, vanaf 14 september tot en met half december, geloof ik, hè? Ja. In de weekenden tot en met 15 december. Ja. Dank u, kasteelheer, voor de aanvulling. 3 maanden. En dan heb ik het huis terug. Ja, nou ja, dat weet ik niet. Ik denk dat we dan toch nog even bij de bank moeten overvragen, hè? Daar gaan we vanuit. Dan krijg ik weer mijn eigen rust. Nee, maar die verhalen van die kent ze er, hè? Want we moeten natuurlijk niet alles weggeven, hè? Nee, dat sowieso niet. Nee, hè? Dat moet nog weg. Maar als dan mensen hier komen kijken, krijgen ze dan van UG en andere mensen die hier rondlopen, dan ook die verhalen? Ja, dat is het stuk, daar is Erik nu volop mee bezig. Erik, haal er eens einde tussenuit, waarvan zich is van dat is een nou, ik dat denk is een mooi heel verhaal. bijzonder is Murray. Oh, dat is dus, ik dacht, dan gaan we naar een van die figuren. Ja. Het gaat weer dan dat, maar... Het gaat weer dan dat. Het gaat weer dan dat. Inderdaad. Mr. Murray. Ja. J.W. Murray. James Watson. Niels is hem op het spoor gekomen. Ja, ik denk dat Stu het beter kunt vertellen wie het... Nou, ja, in korte lijnen was het zo dat via een veiling zorg dat jasje te koop kwam. Dat stond Sumier beschrijven. Wat grappig is dat in feite het onderdeel was ze huis heeft hij niet gezeten, maar door weer onderzoek is gebleken dat die man hier daadwerkelijk wel gevochten heeft. Die is in Noord-Afrika begos, die is 2 keer gewond geraakt, onder een in Normandië. En de man is later, na de Rijnoversteek, is de in Engeland eigenlijk als instructeur te werk gezet. Hè. En dat is het onderdeel wat daar aan gekoppeld is. Maar van tevoren, toen ik met die mensen in contact kwam, nadat de veiling was afgelopen, bleek dat die niet alleen dat jasje hadden, maar de hele zantenkrom van de mensen. Ja, dus door het zin om want zo'n Highlanders, dan denk ik, het is een Schot. Dit is een Schot, ja, precies. James Watson Murray. Ja. Murray. Ja. Want dit is dus ook van hem. Ja, precies. Eigenlijk en de kistjes ook. De ganse vitrine. Ja, behalve het stukje aan de boetekant. Maar daar is dus een koffer met JWM, James maar Watson Murray. is hem dat? Nee. Dat is hij niet. Nee. De foto komt dadelijk in een publicatie te staan. Dus die mensen kregen dadelijk een boekje, een soort tijdschrift met alle verhalen erin. Maar toen bleek dus dat de mens zijn hele hebben en haaien nog hij. Dus ja, met veel 5 en 6 heb ik dat allemaal over mogen nemen. Maar toen ben ik dus op zoek gegaan naar meer informatie. En toen ben ik bij het Gordon Highlanders Museum terechtgekomen in Aberdeen. En daar eens gezegd van, hey jongens, wat kun je me over de man vertellen? Wist ik ook door geweest? Nee, ik ben niet dat door niet, geweest. maar daar heb je gecorrespondeerd. Ik heb daar met gecorrespondeerd. En het grappige wat er uitgerold is dat men dus op een hoogte werd gesteld van waar we mee bezig waren, dat heb ik je verteld. En toen is luitenant-kolonel Gordon McCann is op bezoek gekomen in februari om eens te kijken van, hey, wat is uw plan, wat gaat je doen?
En Die kwam er extra voor hier naartoe. Ja, dat is een oud gediende. Die heeft niet in de Tweede Wereldoorlog gevochten, moet erbij gezegd Maar wel worden. een veteraan? Met een veteraan van dit regiment. Dus het regiment wat bij ons ook in het dorp heeft gezet. Dat is voor mij belangrijk, maar dus ook de regio. Gordon Highlanders. De Gordon Highlanders. En die mensen komen dus in november met 35 à 40 oud-gedienden hier naartoe. Ze speciaal naar ons her. Om met ons samen de bevrijding te vieren. Wat En er zitten dus ook lui bij die daadwerkelijk nog... Ja, dat hing nog. Want dat het hing is nog. heel afhankelijk van de gezondheid Ja, van ja. de mannen. Want toen Ja. hebben ze daar voor 94, 95 Ja. plussers. En er zijn er nog 2 in leven. En laten we zo zeggen dat de toestand fragiel is. En ja goed, de hoop doet leven en leven doet een hele hoop. Dus ja, we gaan dat metmaken. Dus, maar er komen er sowieso regimentsvertegenwoordigers. Dat is allemaal geregeld, dat is ook allemaal al gepland. Dus ja. En James Watson Murray, die heeft dus... Ja, die heeft hier de kanaal Westen-Nederweert oversteek met gemaakt. En in de gegevens staat er ook gewoon dat er een ophoven Bromholt, wat Brumholt is, Ja, met stond in de dagboek als Bromholt neer beschrijven. Ja, heeft hij man hier gediend. Ja, dan wordt het wel heel persoonlijk natuurlijk. Ja. Dat is fantastisch. Fantastisch. In Noord-Afrika tegen Rommel gevochten, Ja, ja. in Normandië gezeten. Ja. En uiteindelijk dan, god, jongens. Maar dat is Fantastisch. Ja, een van de vele verhalen, zeg maar. Wat, Ik denk bijna dat als ze hier straks als bezoeker komt, dan kan ze rustig een dag vooruit trekken. Het is qua oppervlakte misschien. Ja, maar dit is de Maar als helft. de, dit is Dit is de helft nog niet. Hè? ja. oh, dus dat, nee? Nee. Hoe gaat het nog verder? We hebben Nou, nog dat kan. nog een stuk bar. Oké, maar dat gaan we hebben. Er moet natuurlijk ook nog wat. Hè? Ja. Maar alleen al aan verhalen. Kan Ja, ze hier. Wat hebben we? 66? 66 verholen. 66 Ja, verhalen. binnen gerust dadelijk eens even kijken. Ja, gaan we doen. Dat is dat- Maar onze tijd zit erop, sowieso. Maar dat is niet erg, want we moeten de mensen ook nog een beetje teasen om hier naartoe te komen. Ja, te gek. Dankjewel. Alsjeblieft. Hopen dat we wel En heel veel succes en plezier. Ik heb het helemaal goed. Ze vast vanaf dit goed.